En nu de weersverwachting van de meteorologische dienst Suriname. Die geldt voor 24 uur vanaf vanavond 7:30. Het kustgebied blijft voornamelijk droog. In het binnenland komen er in de middag en avond lokaal perioden met lichte tot soms matige buien voor. Deze gaan soms gepaard met onweer en windstoten. Aan het eind van de nacht zal zich plaatselijk nevel of mist ontwikkelen, voornamelijk in bosrijke gebieden. Morgen is er in de middag op enkele plaatsen kans op een lichte tot soms matige bui die soms gepaard gaan met onweer en windstoten. De meteodienst waarschuwt dat er morgen in het binnenland in de middag enkele matige buien voorkomen die gepaard gaan met windstoten. En tot zover dit gedeelte van het ATV-journaal.